Je moet de microfoon wat lager, denk ik. Ja, dankjewel. Maar deze raptrain gaat niet rappen vanmiddag. Spoken woord. Energietekort. Er is van alles in de wereld aan de hand. Er dreigt gevaren, wij staan klaar om te gaan bezuinigen op dit en op dat, want met menig overschot hebben we het wel gehad. Neem nou de energie. Ga daar voorzichtig mee om, is eerst nog het advies. Maar dan plotseling is het raak, van advies wordt het bittere noodzaak. Dan is er een gedwongen door en wordt het een buiging voor. Maar zoals ik het ook zie, is het voorlopig goed gesteld met mijn energie. Hieraan is geen tekort, die hoeft niet te worden opgeport. Ik ga er ook niet op besparen, al zit de ander soms met de handen in de haren. Wat heb jij in energie, wordt dan vermoeiend gezegd. Echter, het kan ook aantrekkelijk werken. Door mijn enthousiasmeren komt een ander weer eens gemotiveerd vroeg uit de veren. Ook haar temperament komt naar boven. En ze gaat weer in haar eigen energie geloven. Mooi. Dan zag ik het gedreven najagen om er een betere wereld van te maken. Komt-ie. Niet meer een zij en een wij. Op vele fronten is het een strijden, wie heeft gelijk of geen van beiden. Keuze worden gemaakt, ervoor gewaakt dat niet dat weer hier zal geschieden, want dat moeten we het hoofd bieden. Op het persoonlijke vlak zet ook de een de ander te kak. Soms gaat het over iets kleins, maar soms ook over het wereldse gebeuren. Scheuren vertonen zich die verder gaan scheuren. Hun schone leven is aan het vervuilen en zij staan nu tegenover elkaar. Razen als dwazen tegen muren, wie van de twee moet het bezuren? Op extra of introverte wijze de ander niet meer prijzen, maar neerhalen. Die ander staat dan weer te balen. Wordt er nog gepraat of alleen maar gehaat? Hij slaat rechts eraf dan rechts, zij neemt de linkse route, wie van de twee gaat hiervoor boeten? Hij wil vechten en zij het geschil beslechten. Hij wordt feller dan fel, maar zij loopt niet naar die hel. Hij keert zich van haar af, zij roept, doe niet zo laf. Hij heeft het niet over normen, wil de wereld bestormen. Zij denkt, wie wil nu wie hervormen? Wie maakt een buiging voor de ander zijn overtuiging? Wat is goed, wat is fout, of kantelt het naar een goed fout? Uiteindelijk komen ze weer tot bedaren, maken nu geen wegwerpgebaren. Willen elkaar begrijpen en niet als gevaarlijke lijpen de anderen de rug toekeren. Niet de ander afschrijven, maar in gesprek blijven. Geen hokjes, geen wrokjes meer. Niet meer met een verhitte kop schreeuwen, stop, stop. De rust is weergekeerd. En hopelijk hebben ze van elkaar toch wat geleerd. En ook niet meer een zij en een wij in deze maatschappij, maar meer van het goede van allebei. Die is door Open Rotterdam op de Erasmusbrug opgenomen. Het was nog wel heel spannend om dat te doen. Dan, even kijken, ongeëvenaarde nieuwsgierigheid en alles wat er om jou heen gebeurt. Ja, de smartphone is een beetje mijn stokpaardje geworden, de communicatie of juist niet communiceren. Altijd bij de hand. Wat me gisteren is overkomen, ik zat zo heerlijk weg te dromen, zittend op een groot terras waar het ook nog zonnig was. Opgeschrokken door spontaan gelach was het heel bijzonder wat ik zag. Naast me legden jongeren als een speer omgekeerd hun foontje op de tafel neer. Want gerinkel niet alleen van glazen maakte hen tot slaafse dwazen. Van reageren op een grietje van twitteren met een tweetje van Facebook eventjes geopend, vraten vrienden zenuwslopend aan kostbare digitale tijd. Social media waar de psyche onder lijdt. Uit Amerika kwam destijds een trend phone stacking. Daar was men al gewend aan het geven van een rondje, niet door het kijken naar een blondje. Maar bij elk mobieltjesgeluid in de kroeg een avondje uitkomen en dat ding niet meer liggen laten om eens echt met vrienden te gaan praten. Gingen weer swipen door een stukje tekst, snel naar het volgende, oh nee, next.
Onder het nemen van een slokje en steeds kijkend op het klokje, toch weer koekelend bij een vreemd woord waar er nooit van was gehoord. Door met een vingertop licht aan te raken wilde men er wel voor waken om niet achter te blijven wat betreft die mooie lijven op weer een andere datingsite. Zo trots en wild. Oh nee, zo pride. Als je het mij nu vraagt of ask, er werd zelfs niet gemultitask. Gisteren op dat leuke terras leek het of men aan het genezen was. De zo vertrouwde bij de tijdse gewoonte werd toch even overboord gegooid. En niet verstrooid elkaar wat aangehoord. En ik dacht al aan een nieuwe rap. Over geen digitaal geklep. Misschien de verslaafde gekte wat voorbij staat mij eerdags in een rij onder het laten van me weer een pufje. Niet te wachten op het laatste digitale snufje, maar om te vragen naar een stiltegebied waar je ook de ander nog eens anders ziet. En daarna dan kun je nu wel rijden, blijkt niet alleen de smartphone opgeladen. Ja. Rotterdam Bofma met zo'n rap ready. Pauze.